Nou, Breda Jazz, die tikt volgend jaar gewoon het gouden jubileum aan. En dan hoop ik ook de muzikanten die hier zo bij me staan, daar ook weer te zien. Graag geziene gasten. Blij dat ze richting de Jazz Talk Studio zijn gekomen deze avond. Harry op de piano, Bart achter de contrabas. En Miss Angela gaat zo meteen een mooie moppie zingen. Ik zie aan de jurk dat de How About Rita pet opstaat. Dat klopt helemaal. Je bent goed geïnformeerd. Inclusief de schoenen. Gisteren zat je al bij me aan tafel voor de mensen die het gemist hebben, dames en heren. Geweldige schoenen met hele mooie hakken. En dit zal jou deugd doen dat dit gewoon een tapijtje is, hè? Ik ben zo blij. Een kierloos podium. Ja. Gisteren bleef ze hangen. En toen vloepte ze naar voren. En stond ze even op blote voeten nog. Goed. Je zei gisteren tegen mij, vandaag ga ik nog wat dingetjes kijken. Kon je die belofte met jezelf nog houden? Zeker, het was heel erg warm, dus ik heb wel wat minder rondgeslenterd dan ik van plan was. Maar ik ben gaan kijken naar die Festival Surprise Bands, die vond ik heel erg leuk. En ik heb eventjes gekeken bij de Original Victoria Jazz Band, ook hartstikke leuk om die te zien op de Grote Markt. Hoe vond je het vandaag qua sfeer? Zat het weer goed, ondanks de temperatuur, mensen toch keen genoeg? Ontzettend gezellig, echt heel erg leuk, ja. Hey, voor volgend jaar, met How About Rita, een klein vogeltje fluisterde mij in dat er een soort Peggy Lee tribute aan zit te komen. Klopt dat? Wederom goed geïnformeerd, even. Want hoe zat het, hè, met die dame? Hè? Echte naam is Dolores, geloof ik. Hè? Ze heet helemaal niet Peggy Lee. Ze heet Norma Ekström. Nou nee, daar verkoop je geen zalen mee uit. Hè? Sorry alle Norma's, niet boos worden, maar Peggy Lee is veel leuker. Ja, precies. Nee, dat is inderdaad haar artiestennaam. Maar volgend jaar is het 100 jaar geleden dat ze geboren werd. En wij wilden graag aandacht aan haar besteden, omdat we een aantal van haar stukken in ons repertoire hebben. En ook omdat zij ook heel veel composities heeft gemaakt. En haar stem heeft geleend aan heel veel Walt Disney films. Dus wij willen ook graag een stukje nu laten horen uit de Walt Disney film. Uit Lady and the Vagabond. Over Vagabond. En volgend jaar ons programma staat vol met Peggy Lee composities en arrangementen van ons op die liedjes. En volgens mij is het heel lekker om te zingen, hè? Want zij stond ook echt bekend om echt zoals ook een coole manier van zingen. Een beetje hees mocht het? Zeker. En heel zachtjes. Dat was haar handelsmerk. Zachtjes zingen, afdwingen dat de mensen zachter gaan praten. Of beter nog helemaal hun mond houden en naar jou gaan luisteren. Nou, dat gaan wij sowieso doen, want het podium is voor jullie. Dus ga lekker spelen. We zijn bijna compleet hier zo met How About Rita. He's a tramp, he's a scoundrel, breaks a new heart every day. He's a tramp, they adore him, and I wish that he could travel my way. He's a tramp, he's a scoundrel, he's a rover, he's a cad, he's a tramp, but I love him. Yes, even I have got it pretty bad. You can never tell when he'll show up. He'll give you plenty of trouble. I guess he's just one count pub. But I wish that he was double. He's a tramp, he's a rover, and there's nothing more to say. If he's a tramp, they love him, and I wish that he could stay this way. You can never tell when he'll show up. He'll give you plenty of trouble. I guess he's just a one-count pup. But I wish that he was double. He's a tramp, he's a rover, and there's nothing more to say. If he's a tramp, he's a
good one. I wish that he could stay that way. Yes, I wish that he could stay this way. I wish that he could stay this way. Dankjewel. Hanne Kanters, Angela Verrijthoven, Bart Wouters. En dat wil zeggen, bijna compleet is dit. How about Rita? Vraagteken erachter. Hebben we ook een cd gemaakt? Ook, dus als je nieuwsgierig bent geworden, check die dan ook zeker. Want een hele hoop liedjes die al heel lang meegaan. Maar dan wel net even mooie andere compositie. En zometeen laten we ze vanuit de studio voor Breda nu in Omroep Brabant. Vanuit de tussentijd gewoon lekker nog een liedje spelen. Breda nu.